je gauw naar dit verhaal. Tomke en Romke binnen schilders. Cornelia had Tomke ophellen van het Pjutteboartesplak. Ze binnen haast thuis. Daar is Romke ik al. Cornelia! Sjono, wow! Een klimrek voor uw huis. Dat is geen klimrek, Tomke. Dat is een steiger. Er zit een schilder op. Hij verft de voorkant van uw huis. Oh? Op de steiger zit een man met een petje op en een witte overal om. Hij is druk om het verfjen. Hoi, Tomke. Hoe is de nieuwe kleur? Blauw. Wel hip net. Heel wat anders die rode stin. Maar zo is het mijn huis net meer. Ik vind het zo blauw. Ja, ik vind het zo oors. Heel apart. Alleen de kleur is oors. Het is wel uw eigen huis, hè? Maar er even zo'n wennen. Ja, en als het kleur is, dan vind je hem het vast hartstikke mooi. Zullen wij maar even om een bakje koffie, schilder? Dat vindt er een goed idee. Ja, lekker. De schilder doet zijn werkschoen en zijn overal uit. Hij zet de verven en de kwasten veilig op een groen. Wat wil je hem, Tomke en Romke? In een hoesbadje? Nee, wij bloeien wel eventjes. Hè, Romke? Oké. Goed. Cornelia en de schilder verdwijnen in een huis. Tomke en Romke sneupen wat bij de steiger om. Dat is gek. Wat is gek? De voorkant van het huis is nog blauw. Maar de brievenbus naast het huis is groen. Dat past net meer bij het huis. Oh, ik weet al wat, Romke. We verfje de brievenbus echt blauw. Dat vindt Cornelia vast echt prachtig. Tja. Ik kan hele grote dozen wettenverf op mijn jeetje krijgen, Romke. Maar mijn kwasten en potjes en zo, die hel ik even op. Oké, maar Cornelia en de schilder mij die net zeggen, anders is het geen verrassing meer. Oké. Ze sloepen stiekem het huis in. Cornelia is druk aan het praten met de schilder. Tomke wipt gauw naar zijn kjemmeke en zieket de vervendozen. Heer, ik meende dat ik wat jerde. Tomke, is dat er? Tomke blijft heel stil staan. Als Cornelia weer druk begint te praten, sloept er de deur uit. On het werk, Romke. Wij binnen de schilders. Hé, wacht je. Ik loekde overal van de schilder aan. Zo. En zijn werkschoen. Vindt het een te groot schilder, Tomke? Maar de broekspiepen even oprollen. Ja. Tomke en Romke gaan aan het werk. Ze hebben elk een lietse kwasten en strieken de blauwe verven op de groene brievenbus. Dat groen, dat wil net zo goed blauw worden. Er moet nog meer verven op. Die kwasten binnen zo iets. Dat zit net op. Ik broek die poortjes wel op te smarren. Ja, dan doe ik het met de vingers. Ja, anders komen we nooit klaar. Ze griemen en bargje de hele brievenbus eronder. Maar ik haar zelfs. Die t-shirt zit onder de blauwe verven, Tomke. Ja, nou Jonna die zelfs. Daar is een hele blauwe snuit. Cornelia en de schilder hadden koffie op. Ze rennen naar Boetenta. De schilder zal zijn werkkleding aanloeken, maar... Wat krijgen we nou?
waar is mijn overal? En waar ben mijn werkschoen? Ik denk dat Romke en Tomke daar meer van weten. Cornelia en de schilder keren de hoeken van het huis om. En wat sjoggen ze daar bij de brievenbus? Tomke! Romke! Wat had je hem die met de brievenbus? Verrassing! Dat zijn de schilders. We gaan de brievenbus blauw verven. Ja, en dan past er beter bij het huis. Je gaan we net al in de brievenbus blauw verven. Als ik dat zo zag. Wat moet ik nou met deze blauwe schilders? Je blikt je wel smurfen. Gelukkig is het wetterverven. Dus, huppakee, smurf me gauw in pad. Maar wat moet ik nou met die blauwe brievenbus? Die wordt vanzelfs wel weer green. Als het roeit. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.